Deze reportage wordt mede mogelijk gemaakt door Schapers Ome en Brabant Groen. Ja, kom maar hoor. Zullen we ook even wat sinaasplit als iemand dat lekker doet? Wethouder Deesmelsen vond het een leuk idee om de kersverse foodtruckondernemer Murat Amagra een half uurtje te helpen op zijn eerste dag als foodtruckondernemer. Met het uitdelen van gratis ijsjes als openingsactie. En dat allemaal op een als herfstdag aanvoelende voorjaarsvrijdagmiddag in het slotpark bij de speeltuin. Ik zit hier regelmatig met mijn dochters in het park. En ik miste toch wel wat. Als je in andere gemeentes kijkt in de regio, die hebben overal wel wat horeca of een kioskje waar je een bak koffie kan drinken. Of een ijsje of een bakje thee kan pakken. Dat miste ik hier wel. Op een gegeven moment zag ik een artikel staan in het Oosterhoutse Bladje. Dat ze op zoek waren naar een foodtruck ondernemer. Had ik voor de gein op gereageerd. Ik kreeg voor een dag gelijk een enthousiaste mail vanuit de gemeente. En wat voor foodtruck heb je? Ik zei, ik heb helemaal geen foodtruck. Ik wil eerst een oriënterend gesprek met jullie aangaan voordat ik überhaupt ga investeren. Nou, van het ene kwam het andere en dit is het resultaat. En ik doe dit echt met passie en voor de Oosterhoutse gemeenschap. Het is gewoon een hobby. Wel papiertje in de prullenbak voor je, jongens. De stroomvoorziening was op deze eerste dag nog niet helemaal zoals die zou moeten zijn. Er moest nog gebruik gemaakt worden van een lawaaierige aggregaat. Maar de oplossing is nabij. De gemeente zorgt ervoor dat er stroom uit deze kast gehaald kan worden. En rijk word je er niet van? Hier ga je niet rijk van worden. Dit moet je doen omdat je het leuk vindt. Ja. En je doet het voor de mensen. Het moet een passie worden. Passie. Ja. Het is gewoon hobby. Deze reportage werd mede mogelijk gemaakt door Schapers Ome en Brabant Groen.